Marius, van der is juni de 24. 2021, de tijd die vliegen zo boezig. En we gaan, dat is nu klap 5 Marius. Zo, dat is nu, wordt van die mal kringel merken. Vijfmal had ik ook kringel gemerkt, dat zag je in zo'n nate kleine knappels. Van der was alles als woord klaar. We hadden maar een fijne dressap. En de deeg had ik vijfmal een beetje te doen gekregen, zo ik hoop dit schrijven ditmaal een beetje beter. En nu, ik hoop ditmaal zit op een kringel, zo. Ik weet niet wat we er te brokken, dat is sehr einfach, dat is een beetje een kleine dressap. Ik dacht, ik moet niet te veel merken, maar als het niet kloppen deed, dan darf ich nicht so viel Trainieren schmieden. Weil für das allerdings alle Arbeit schmeckt, wenn scheinen wir das Sachen nicht sehr eine Jahreshang kriegen. So, ich weiß wissen, was wir zu brauchen. Dankeschön. Okay, da wollte ich wissen, was wir hier haben. Hier haben wir ein Etelepel Salz, ein halbes Eetlepel Hefe, dat is zo'n Hefe wat de bozig gewoon deed. Die kan ook andere brokken, maar die best met länger leuren. En hier hebben we 2 Köffel Water. En hier hebben we 1,5 Köffel Milch. En hier hebben we een half Schweinsmalt en een half Butter. Had je beide spaantje zijn. En nu werden we dat smelten. Dat is alles top zal dat eind. En een viertel Köffel Schmalt en Butter zijn. Die kan altijd Schmalt brokken wat je wil, dat schafft ook. En dan hier hebben we dan meel, zoveel dat er wordt brokken. Zo, nu gaan we afhangen. Zo, dat was de Butter en dat Schmalt een beetje abdeven, dat het fijn abgedeft is. Dat wordt dat ons ook een beetje abwarmen, dan gaat dat alles een beetje beter. Plus dat het trotz fijn warm is, niet te heet. Dus dan brennen we ons die Hefe dood. De melk dat we ons ook een beetje abwarmen. Dat het niet zo ijskoud is. En dat is aber right. Oké, het eerste wat we doen is dan nemen we hier van ongeveer een Köffel meel. Vangen we met een Köffel meel aan. Dit is zo'n instant Hefe. Dat is een Hefe wat ze boos is gewoon deed. Dus dat hebben we nog lang en water opdeven. En dan worden we dit. Die steken onder hier de Hefen en een Köffel meel. En dan doen we dat zaltje nog maken. Zo, dat is alle drie. Dan worden we van met een klein beetje warm water. En dan worden we een beetje smaak maken. En dan worden we een paar minuten zetten laten. Dus dan zijn ze het wat buddelen. Dan weet je dat de Hefe goud is. En dan staat hier in een grote morgen tegen hier en dan hier dan toch de Hefe nog. We gaan hier nu een klein beetje smarter maken. Dan moeten we het smarter gaan, dus ik zei dan dus een paar minuten dus zetten laten. Goed, dan hadden ze fijn warm. Dan wordt de mest goed afhangt te zien. Ik weet weten wat dat zit, want dat is een paar minuten. Wow, dan stek 7 minuten naar 10 minuten zetten laten, dat smarter. Ik weet dat weten wat dat zit van dichtbij. Zo. Oké, nu hebben we het hier 10 minuten gezet en dat vangt hier fijn bloesig te worden. Dat is zeer fijn. En daar worden we nu al het flissende hier maken. Hier hebben we dan dat Schmalt en Butter, hebben half, wel een viertel Köffel. Hier is eind. En hier is nog het viertel. Zo, nee, was dat vielleicht gleich bij immer gaan. Zo, nu hebben we dat te maken. Hebben we dit schwingetje gemerkt. Dan kijk ze weer op. Abwaschen, oké. En dan hebben we dat maaltje gemaakt, de warme maaltje. En dan dat water hier maken. Zo. En nu willen we afhangen hier meel maken, maar dat afhangt dik te worden. En dan derg te hier, en daar hier, en daar te hier. En hingen schwingen, dan weet niet wat alles. En dan wil ik je weten waar dat zit, want we dichtgemerkt hebben. Het wordt hier nu een beetje smateren en spratsen, vielleicht, ik weet niet, maar dat willen we jullie niet alle wezen. Zo, nu willen we hier afhangen anteriëren en derteriëren. En met dit schaft er eens iemand zeer fijn, plus op afhangen best je dat alle derteriëren. En maar meer deeg en maar meer deeg, dat je een fijne dikke deeg hebt. Ik wil je wezen van wie is dollar wat was aan. Kijk maar, dat vangt dan
Sehr fein zu doen. Nuidelijk waar we ons de hanger schwien en nou waar we met de hang van verder was. Zo. Waar je in het wezen van het. Dus dit. En waar je meer, ik zei je dan links, wat het hier zo aan. En dan vangen we aan met de vingers. Dan moet je zeggen ja, dat je geen hang hebt. Dus, want de vingernelen alles zo dik, zwart, bebakt zijn, dat zit niet zo aan de schijn smaken. Ja, nu vangt het aan smaak te lopen, check. Nu wordt het in deze kneden, dan wordt je het wijzen wat het dat zit. Even een beetje meer meel maken, even een beetje meer. Ja, kijk dan mal, nu vangt het al nog dicht te lopen. Zeer fijner dichtelijk wordt het van die hier. En wat je wordt, dat wordt je vielleicht lang hebben het eerste moet lekken. En mensen vragen, nou, hoe weet je dat we dik de deeg zal er, hoe hoort is al wel? Dat weet ik zelfs werkelijk goed. Ik kan nog niet veel nog deeg eieren. Dit is nog maar het tweede mal wat ik hier kringel merk over. Fehlt me heute te doen, dat weet ik. Die vang je er bloos aan te verraden. En dat heeft dan werkelijk goed gescheren kringel. Maar wie willen niet te schrikkelijk worden, maar toch dat in die te handelen. Nu laten ze de smees rijden. En dan werden we die laten gaan, wat is ik verdobbeld heb, en dan werden we kringel maken. Vangt dan zeer smaak te laten zo. Ik word nu dan een paar minuten kneden, dat de smaak later deeg is, en dan worden we den gaan laten. Wat kunt wezen. Ik geloof, we hebben hier nu een fijn deeg. Ja, zo. Fijn deeg gekneed. Niet te schrikkelijk wordt, ook niet te smaak dan. Ja. Maar net, het hangt je aan meestal een smaak het bij dicht. En daar wordt we dan doen. Ja, dan wou we den toilet, dan wou we den laten gaan, wat ik verdobbeld heb. Waar we hier dicht bij wo haar zaten, wo het warm is, dus daar is het alle ween warm. Waar we ons sloter zijn. Dankzij. Oké, een steek heb je nu meest een stunde gegaan, nu kijk je mal daar. Wauw, nu willen we vangen kringel te maken. Oké, nu hebben we hier een beetje deeg genomen, de half van wat we er hadden. Dat een beetje een halve jaar al maken en dan dat we dat alles proeven en in een beetje te snijden. En dan willen we kringel maken. Dat wordt van jou zeer fijn dan. Nu wil je het weten zo. Ik van jou wil kringel maken. En dan nemen we dit deeg en dan proberen we hier een lange slang van te maken. Dat braucht een beetje praktisch, maar zo van dat had. Proberen dat alle ween in ruimte te krijgen. Mijn mam, die heeft hier al 100 gedaan, die verstaat dat er nog fijn over. Maar dat niet alle dag tijd aan. Schafft dat niet zo fijn, maar nu kijk je maar dat, nu hebben we dat halve dan uitgerold en dan wat we dan doen, dus dan nemen we dit en dan rollen we dat uit en dit rollen we in de andere zwaai. Dus dat een beetje draal maken. En dan nemen we een, dus dit een hecht, en kijk, dan draait hij zich zo ram. Ja, kijk maar dat. Oh, ik geloof dat wordt niet moeilijk te bed zijn. Ja, daar hebben we nu al 2 stuk. Nu word je nog één wezen en dan worden we van daar weer. Das dicht gleich haben wir von der nur fertig gelegt. Oh, yes, die draait je maar zeer fijn, nu kijk maar. Wauw. En dan speelt hij in je later daar, zo bij hem gaan. Dan draaien we dat draal. Omdat ons den uitkleven heeft. Kijk maar daar. Oh yeah. Oh yeah. Dat rolt is ik zo aan. Oh. Daar hebben we nog een. Well, nu hebben we 3 stuk. Nu willen we nog een paar meer maken en dan wil ik weten wat we nog alles kunnen maken. Dus plus kringel. Oké, ik wil dat plus nog einmal wiesen. Je schrijft dat niet ganz hoog genoeg gehouden. Dan kan je niet zien wat ze zo fijn draal rijdt. Maar kijk maar dat. Wauw, dit schafje van jou zeer fijn.
Sehr fan. Weil es ja fern einer der Gebeter versteht einer dort. En dan draaien we in de stad, hoor. Dan draait hij zich dan in de stad, met er al draaien. Wat je in hand wil je wel. Ja, is niet rond aan het dikke bij. Dat wordt zeer fijn schaffen. Zo schijn. Toen, kijk mal, die eerste ploot hebben we nu uit. Nu laten we die vlees een stuk 15 minuten gaan, wat die zich een klein beetje verhoeld hebben, en dan gaan we die bakken. Toen, kijk mal, nu hebben we ons vader hier een paar kaarten engetjes in de stad gerold. Nou, wat we dan doen, is dan doen we hier op de spits met de start toepakken. Dan nemen we den budersten en doen we den in de midden in. Dan doen we den budersten waar er dort gaan, ganz even. Dan den doorgaan, diesen doorgaan. En dan zo. En dan moet je daar een beetje leren. Door de start en dan zo. Dit is waar je dan een sap vlacht. Nu kijk je maar, dat vangt je aan smak te doen. Wow. Daar krijg je start. Daar. En dan, waar we hier zitten in de ploot alleen, dan waar we nog een zo'n start. Kijk je maar, hier hebben we een waar eruit. Hebben we 3 stuk. Daar we den buitersten. Zo staat even wat in de midden. Dan nemen we deze wat in de midden. En dan den waren in de midden en allemaal zo staat in de midden. Hier waar je weten vroeger wordt er dan allemaal sappen vlechten. Check hem al. Zeer fijn. Daar. Check hem al dit. We worden 2 zo'n start merken. En dan wordt je nog wat anders weten wat we wel merken. Was is einmal dasselbe, und dann kann ich noch mal ein Klippert was anderes merken, ist nicht so? Nu wordt je wissen, was wir noch wollen merken. Dat jetzt schön mit dem spielen. Ich weiß, mein Vater ist immer, der wie ein kleiner Junge gewesen, und dann hat er mal mit meine Großmama hat die gemerkt, und dann wir sind alle Stuhl, ich über den, ich hab mein Dad über den, den China-Bein. Dann hat er da mal ein Deeg geklaut und mit Deeg gespielt. Und dann hat er ein bisschen das Hingeringfall gekriegt. Das hat er nicht gesagt. Aber das jetzt scheinbar Deeg spielen. Okay, nu werden wir uns vor der Donuts von wir wollen Kringel merken. Krijgt de start. Den, nu kijk je maar. En dan wow den. Die draait maar fijn al. Nu kijk je maar. Dan wat we dan doen, dan nemen we, draaien dat de start raam, kijk je maar. Dit is van hier een knop is. Daar, kijk je maar. Zo'n start waar we 2 stuk merken. En dan van daar weer. Dat is interessant, want dan moeten we ook nog merken, dat is bloos, maar dezelfde kringel, dat smaakt zeer schijn alle top, maar hoe dan moeten we ook nog merken, ne? Dat jetzt schijn, tiet high wie van der. Dat is van der buiten een zeer schijne dag. Okay, nu wou dit nog waren. Als ze doen, is we wel een kringel merken. Oh ja, die draait zo fijn eruit. En dan doen we die waar zo oprollen, dat is een snee, kijk hem al. Dat lijkt wat zo, ja. Dan doe ik een beetje op één beetje zo starten om. Kijk hem al. Het laat wat zeer smaak lopen. Oké, dan wil je nog wat weten. Hier waren een slang. Ze staat eruit gemerkt. Wow, die waren een beetje draal erin. Kijk hem al. Zoals ik zei, en dan kan je ergens wat proeven te merken. Dat zoals is dit. Oh, yes. Nu wou die nog niet betralen draaien, zoals we den wel. En dan, wat ik dan doe met deze, dan wil ik deze zwart raam draaien. En deze zwart waar we den zwart, weet je? Kijk hem op. Daar, hebben we zo'n start. Waar we nog eens een start merken, dan hebben we de ploot vol.
En dan gaan we afhangen te bakken. Gaan we te frühstück nog frisse kringel aan. Ik vond het klap 400, dat is nu nog maar half 8. Half 8. Oh yes, dit gaat je nog een beetje zijn. Nu middag worden met een tractor door de bosram gaan en houten huis slapen. Dat we kunnen wel van houten zijn voor nächste winter. Ja. Daar hebben we dat hier draal. Dat is een half van niks eigenlijk lekker, maar dat als je dan denkt, dan krijg je start. Daar hebben ze start, 2 stuk. En dan houden ze ploot vol en dan worden we die bakken. En ik wil je nog één ding wijzen. Dat kan die vielleicht niet, maar want je wil zij stromen blanke 2 bakjes aan de kringel hebben. Dan had je in je slauw net ei. En wat ik dan doe, is dan ik een beetje bepenselen met je slauw net ei. Wie zijn, dan zijn die zij streng geel blank. Dat zit zeer smaak. Waar krijg ze staat. Waar die alles staat. Die kringel wordt niet. Die worden zo loten als we dat gewaan zijn. Maar deze hier, die wordt dan al een beetje bepenselen met je slauw net ei. En dan word je wijzen, want deze squash en dat zit los, gruwelijk, zeer strong. Wacht, kijk maar. Krijg ze staat. Nu gaan we die baken, dan word je wijzen waar het zit, want deze reis aan. Nu wil maar zijn waar het zit. Nu hebben we de eerste zout, hebben we hier een stuk 20 minuten gebakken, wie checkt hem al. Wauw. Nu willen we uitmerken met dit koffie en dan willen we eten. Nu willen we de nächste zout hier zitten aan. Oh, mamma mia, dat gaat even nog een beetje zijn. Nou, dan mag ik den kringel einfach eerst mal schmecken. Ich habe hier einen halben ab, ich kann mich bloß einfach nicht bearbeiten. Ich habe hier mit Butter abgestreut. Klein bisschen salten. Zoals ik immer sage, wir werden dankbar sein. Gott hat uns wieder gesegnet. Nu werden wir sehen, wo diese kringel schmecken. Der sieht vielleicht mit pandemlichen Kraut, aber ich will ein Ding sein. Wow! My oh my. Ja, gleich nur Butter abgeschmiert, das ist mir gleich an uns sein, über alle Hand. Check mal. Oh. Und dann noch mal schön Kaffee vom Butter. Mama. Hoho, bei Papa. Merkt ihr auch? Nicht sein, wo einfach das bloß mit der hier und rollen het uit en slags en den pommelhaan treden de draus aan en bakken daar en batten op en pa dentro. Wow. Nu wil je wezen, nu is het 2 saus squad, dus hadden we met butter bepenseld, met zijn gesleeuwd en die checkte mal, wo stroom het daar zit. Checkte mal dat. Wow. En nu gaan we de nächste saus hier neerzetten. Deze hebben we ook wat smaak met butter bepenseld. Gaan we die hier opnemen. Nu wil ik je nog eenmaal wijzen waar het zit van dichtbij. Kijk maar. Zo smaakt blank. Zo zit het dan wanneer je met eieren bepenselen deed. Zeer stroom. Dankzij. Hoi. Dat laatste batch komt hier nu uit. Nu kijk hem al. Kijk hem al dat. Zeer schijn. Nou ja, ik hoop je merkt het ook. En dat als je dat weet, meer als het, dankzij. Zoals ik zei, dit is eigenlijk al perfect uitgekomen. En bloos proeven en immer weer proeven. S'morgens wist ik ook niet wat ik wilde er niet, maar dat is echt wat ene weer proeven. Nu heeft me dat een hoofdje gelegd. De kringeltje zijn, die had niet bepenseld met zijn gesloten ei. De andere had met ei bepenseld. Kijk maar wat blank dat zijn. Maar even aan. Ik hoop je proeven dat ook, dat is dat weet. En wat niet lijkt, dan bloos fresh.
Einer mag nicht abgeben. So, Dankeschön.